Elke Skerion, die het haast een ierlien verstoor, wie ik al op ziek naar vernijing van zijn ambacht. Van de klomp zelf, maar ik van het restmateriaal. Van zijn zoon Hannes hield hetzelfde. Commercieel interessant blijven en aantrekkelijke producten maken. Oost verdwijnt het beroep. Generaties lang wie er geen discussie over de klomp. Het wie een heel gangbaar product. Maar zaken vrooien en daarom is Hannes blij met een initiatief uit Letland. Dat loon het tolve ambachtslui en designers uit heel Europa vregen nooit te denken over vernijing van haar producten. De klomp zelfs verroren net samen, maar het restmateriaal dek is misschien wel wat mooi. Het is heel wezenlijk dat je als ambacht vernijnd bloot, dan blowen mensen die product. Nou ja, dan kerst er nog steeds die ballen mee verzinnen. En ja, voor het voortbesteden van het product zelf en van de ambacht is het wel belangrijk dat het onder eigen bloot en dat mensen het hebben willen. Nou, daar ben je in Friesland er een aantal voorbeelden van bedrijven die direct al heel innovatief mee bezig zijn binnen. Als het just naar Tigelaar, Hinderlopen, Pilat en Pilaat. Dat binnen producten die gewoon eigenlijk van oudsher een bepaalde basis hebben. Wat nou terug de combinatie met designers toch even weer vernijing deel zetten. Waardoor het product weer onder de aandacht komt. De klomp zelf, daar hebben ontwerpers als Victor en Rolf al met de West. Maar hoe serieus mag dat als ambachtsman nemen? En jammer genoeg worden er hield iets minder gewone klompen verkocht. Hannes stiet nou te jaren met een designer uit Portugal die hem toewiest worden zal van de taak wat oors te betinken. Ja, met de klompenmakerij hebben we verschillende soorten restafval. En dat is voornamelijk houtafval en zaagsel. Wat we net mee broeken, dat is restafval. Daar hebben we een heel soort van. Mijn heid die had ik wel al je dingen bezocht, maar net zozeer met het afvalhout zelf. Die wie op orenvlakken meer actief. Dus ja, het zou mooi zijn dat we daar nou, dat mijn broer en ik daar een oplossing voor kunnen vinden. Dit is een experiment wat hij eerder maakte met materiaal dat bij de klomp jet. Hout, verven en leer. We gaan nu maar eens naar Veenhuizen, want daar kwamen de ambachtsmeisken en designers bij elkaar. De opdracht die ze kregen via van bestaande materialen een vernijend product maken. How could we make this from an art piece into a design piece? And my question was indeed to you, how do you think we can make it more into a unified design that fits different markets across Europe? If this shape is too perfect, it's compete with production of factories. We zijn begonnen met kennis te maken met mekaars expertise. Monica is kunstenaresse en schildert op zijde. En mijn expertise is dat ik interieurarchitect ben en in functie denk. En die twee dingen vind je samen in deze lamp. Een ontwerper is de laatste jaren gegroeid naar iemand die vooral geestelijk werkt, die met ideeën komt. En een ambachtspersoon is iemand die met de handen werkt. En er is een soort gat ontstaan tussen beiden. Terwijl van oorsprong behoort een ontwerper ook de ambachtelijke kant te hebben. En dat is wat ik zei een beetje uit elkaar gegaan. En wat ik merk nu met deze pressure cooker is dat die twee letterlijk inderdaad het gat weer hebben gevuld. Wij doen dit in een internationale groep, omdat wij door de leadpartner van Letland zijn gevraagd om aan dit project mee te doen. En wij zien dat als provincie Friesland als enorme kans om onze ambacht ook verder te brengen dan alleen Friesland of Nederland. Dus we kunnen van elkaar leren. Ik kom uit Nederland. Ik kom vlakbij Groningen vandaan en zij komt uit Letland. Nou, hoe we hierbij zijn gekomen, omdat we eigenlijk de combinatie wilden maken van glas en textiel. Want zij doet het wel vaak apart, glas of textiel. En ik vond het wel mooi als we een combinatie gaan maken met, ja, in één, dat het één wordt. En dit wordt een soort raam, het is een raamwerk waar het licht straks doorheen komt. En toen brak er wat. Okay. We decided to do something new with wax, to find a new technique by using wax.
And then we came up with the idea of painting with wax, creating something between paintings and sculptures. We thought that we could develop a furniture piece out of this material. And then we start to discuss that should be more than a furniture piece. It should have a connection with the original product. Terug de link qua kleur te lezen, maar precies dezelfde kleurstelling als de bekende Scherion klomp. Had het maar wel gelijk de meer culturele link. We voegen verder niks oorstaat dan dat er normaal bij de klomp gebeurt. Mensen herkennen het gelijk, dus je jouw een stukje identiteit onder het product mee. En dat kan een heel erg meerwaarde wezen. Dat is voor je eigen beeldvorming is dat heel goed om eens een keer een boetensteender daar zelf een spiegel te vatten houden en dan eens even op een andere manier naar je product te zien. En voor mij wie dat zeker goed, omdat ik eigenlijk al mijn eigen kleppen in het bedrijf zelf bezig ben. Wat zou die huid ervan vinden? Oh, ik denk dat het wel mooi hier voelt, ja. Hij wil zeker wel met innovatie, ja. Dat die er zeker. Alleen nog, had er dit product dan even door de holles, jongen.